Dolend in het onzen rijkdom van haar deinend landschap. Mijn vingers lopen langzaam langs geurende heidevelden. Zelf ben ik al lang verdwenen. Heb je mijn fiets op slot gezet? Roept ze ergens ver van boven. Haar lichaam buigt voorover. Ik staar in een bleke duinpan. Boegloep, boegloep. Hoor de eenzame roep van hazen en konijnen. Boegloep, boegloep. Slijtzaam vlinders en vogels verdwijnen. Boegloep. Boegloep. Zie zwijgzaam vissen adem na adem halen. Boegloep. Boegloep. Buiten hoor ik een misthoren. De laatste veerboot komt aan. Boegloep. Boegloep. Liefje, hou je nog van mij? Vraagt ze ergens ver van voren. Boegloep. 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 Van vergissingen. Hervond ik mezelf, weg van het feest, de lampions, het palaver over niets, alleen in de licht van de, alleen in het licht van de vale maan. En opeens stond ze voor me in haar scharlakenrode duffelse jas en vlijde zich zonder aarzelen tegen me aan, samen in het licht van de vale maan. Ben ik dit of ben ik dit niet? Wat een mooie nacht, zeg ik. Marlene, zei ze. Mijn knieën knikten, mijn lijf schudden als een sorteermachine. Ach, nachtegalen en eenzame uilen, haal adem tussen zingen en huilen. Ik staarde in twee gitzwarte ogen en verdween in een pijloze diep. Vaak ontwaarde ik traagdravende phtalo-blauwe Przewalski-paarden aan een onheilspellende hemel van plastic fosforiserende sterren.
en een verdwaalde Venusheuvel in geduldig pruttelende modder. Of was het appelpuree? Zullen we gaan zoenen, zeg ik? Nee, zei ze. Eerst olkebolken. Ze praat als een raswiggie viel die in het café met zijn muis speelt. Rabarber de barber been door de bocht. Gerommelde trommel staat op de tocht. Twee zoenklare kraplakrode lippen leken haar gelaten verlaten, klaar om plotsklaps aan te vallen, dicht te klappen als een Venusvliegenvanger. Langzaam werd ik opgezogen, traag, verteerd en even willoos afgezonken. Lippen, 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 10 pond rond, 10 pond rood, 10 pond water aan de mond. Waar was ik gebleven? Wat ben je toch mooi, zei ik. Wat denk je aan? Vroeg ze. Hier stond, deze vraag is dodelijk. Mijn hand viel verlamd in het gras. Mijn gedachten zaten bij de twee in een paradox, met Senne-priemgetallen en Goejan Verwellesluis. Vrolijk togen ze van het antiquitera-mechanisme naar de Razumovsky-kwartetten van Beethoven en de poëzie in haar broekje. Armzalig palaver, tocht in het rond, houd toch je mond. Ze lachte en keek me vertederd aan, maar in het morion van haar ogen was de magische glans verdwenen. En ik kon de poëzie wel vergeten. Thank you.